Boels en Beers, welkom bij weer een nieuwe video. We hebben wat nieuwe abonnees erbij, welkom. Ik wil eigenlijk dit filmpje maken met een kleine market update. Daar zal ik even de grote drie een beetje behandelen. Dat zijn Bitcoin, Ethereum en Litecoin. Daarnaast neem ik een beetje een update van andere coins. Ook wel de request van andere mensen die zeiden van Colin, wil je deze even behandelen? En dat zijn de munten. Bitcoin Cash, Tron, Wan en Perp. Ik weet hem even niet uit te spreken, maar daar gaan we verder in duiken. Laten we eerst eens beginnen gewoon met de A. Even kijken. Laten we eerst beginnen met Ocean. Ocean komt nu naar ons toe. Ik zal even alle grafieken aanzetten. Ocean komt naar ons toe. Dit is mijn laatste video. Ik heb een beetje gezegd, de 40 en de 50 cent heb je een mooie plek om je achter te kunnen verschuilen. Je ziet het, hij heeft hem gepierst, die 0,618 en gaat door naar de volgende. Dus Ocean heb ik ook wel genoeg in een andere video uitgelegd. Laten we doorgaan naar Bitcoin. Bitcoin zit je er bijvoorbeeld nu in, hou je rust en wacht gewoon totdat het een beetje het support vindt. Bitcoin doet eigenlijk ook een beetje wat ik ook wel in die Ocean video zei. Die Ocean video kwam een beetje hieruit. Wat ik verwachtte is dat je waarschijnlijk nog een down move krijgt. En een down move, dat hoeft niet precies, hoeft niet deze bodem te breken. Maar het kan wel een beetje de markt nog in de war brengen. En dit is ook wel gewoon nog steeds een goed stuk om naar beneden te zakken. Want vanaf hier zijn we, ja, dit is ook gewoon nog bijna 30% als je hem even vanaf hier pakt. Maar goed, we zitten dus nog steeds hier. Het ziet er nog steeds niet sterk uit. Ik zie het volume begint wel op te komen, het koopvolume. Dus we krijgen waarschijnlijk een kans dat we hier een bounce gaan krijgen. Wacht je daarop? Wacht altijd, of tenminste wil je Bitcoin traden? Ik zou het niet, nou, misschien dat je nu wel een mooie kan, maar wacht. Het liefst totdat het hier doorheen breekt, noemen wij de trigger en daarna in de retrace kopen. Het liefst zo laag mogelijk. Ook daarin misschien nog een keer zeggen van koop in plukjes. Stel dat je bijvoorbeeld, stel dat het hier de bodem was. Dan koop je hier een plukje. Hier probeer je een plukje te kopen. Probeer ik meestal het grootste plukje te kopen. Dan heb je hier zeg maar die trigger. Dus hier triggerde je hem uit en dan zou je hier nog een keer kunnen kopen. Dan heb je op een aantal plaatsen posities waar je mee kan werken. Die trigger is eigenlijk ook gewoon waar het geld naar binnen komt. Dus die trigger die laat het geld erin springen. Dan geeft het retrace om nog wat nieuwe kopers te trekken. En daarna kan het waarschijnlijk weer verder groeien. Of voor een bounce. In het grote plaatje, ja, het ziet het er nog best wel bearish uit op dit moment. Als ik deze even weghaal. Even weg. En daar is hij weer. In het grote plaatje heb je dus de kans dat die bounce eerst weer tegen deze downtrend aankomt, of de resistance, en daarna verder gaat dalen. Breekt het hier, dan hebben we hier nog een kans. Dan zouden hier short traders in kunnen komen. Breekt het deze, dan pas zijn we weer bullish. Alsnog, dit is niet bullish. Als je bijna door de helft wordt gehakt, vanaf de top, hier 52%, is niet bullish. Dus grote kans dat we misschien nog een bounce hier naartoe krijgen is vaak ook om die moving average even te testen. Maar ook om die resistance te testen. Korte termijn kunnen het ook nog even deze bodem testen. Ze willen toch weten of we hier wel veilig zitten. Zodat mensen een stop loss eronder kunnen zetten. Er zullen dus ook veel mensen een stop loss onder deze wick hebben. Als het naar beneden gaat kan het soms ook een stop loss run hebben. Dus dan krijg je van die wicks hier zo. En dan pas een bounce. Dat betekent dus ook, hij pierst hem door naar beneden. Dus krijg je waarschijnlijk nog een level beneden. Hier zie je ook weer een square up. Daar komen ook mijn balken vaak vandaan. Voordat ik die retracement tool gebruik.
Dus dit is een beetje Bitcoin. Ja, ik heb best wel lang erover gehad, ook in andere video's. Zit je er dus in, wacht op een bounce totdat je eruit gaat. Als je dat ook bij andere toppen of de vorige cyclus zag. Het is heel anders, want dit gedeelte, wat ik ook in andere video's heb uitgelegd. Dit gedeelte, een soort van W, die zit nu hier in de top. En dit zeg maar het gedeelte dat het zakt en dat je hier zeg maar die bounce krijgt om eruit te gaan. Dit is vaak voor de grote jongens het moment of de kans om eruit te springen. Dus dat is Bitcoin. Je ziet ook, hij is op die 0,618 vanuit die hele move teruggevallen. Hij heeft hem klein gepierst. Niet veel overtuiging. Maar goed, gaan we dus nog iets verder. En mijn peers om nog een keer grote kans dan dat we hier terechtkomen bij die 20, tussen de 18 en 20.000. Kun je inderdaad lange termijn kopen. Mijn echt grote lange termijn Bitcoin die zal hier zo ingekocht worden. Dus dat is even Bitcoin. Laten we naar Ethereum gaan. Ethereum. Voor degene die mij al vanaf vorige week of de weken ervoor, ik ben al een paar maanden bezig ook met vrienden, hebben gevolgd, dan heb je hier op het mooiste punt winst kunnen pakken in deze groene deeldoos. Hier zei ik ook al, bij rond de 2000 ben ik weer geïnteresseerd. Ik heb ook een plukje gekocht, niet heel enthousiast omdat het waarschijnlijk nog naar een 1500 euro kan gaan of naar dollar 1580. Ik kreeg trouwens ook een aanvraag dat ik de pers in euro's moet doen. Waarom ik het in dollars doe, omdat daar gewoon het meeste volume in zit. En omdat daar het beste uit gerekend kan worden. Dus ik zal af en toe misschien wel eens een keer in de toekomst een euro per doen. Maar niet te veel, omdat er gewoon ja, niet een goede berekening uitkomen. Dit is dus Ethereum. Nou, Ethereum zie je ook dat die 0,618 was voor mij een manier om in te kopen. Want dan kan ik me hier onder mijn stop zetten. Als ik nu naar die we zitten op een daily time frame. Dus elke candle is een dag. Dan zie ik hier de rode moving average aankomen. Hij heeft die groene gepierst en zit daar nu doorheen. Ik denk dus dat er een grote kans is dat we rond die 1600 kunnen misschien ook weer piercen. Dat we hier eindigen. Nogmaals, dit is een mooie plek om te kopen. We zitten nu op 2200. Ik zeg dan 19 tot 2000 zou een mooie plek zijn. Dan kan je hier gewoon je stop eronder zetten. Dus valt het naar beneden en raakt je stop, heb je in ieder geval gewoon het geprobeerd. En dan zou je hier weer lager kunnen inkopen. Gaan dingen fout? Geef niet Elon Musk de schuld. Geef ook bijvoorbeeld misschien niet in de toekomst mij de schuld. Dat heb ik ook bij mijn mentor gezien. Beginners willen altijd iemand de schuld geven. Daarom laat ik je dit ook zien. Dit kun je zelf tekenen. Ga niet blind kopen op wat ik zeg. Ga het eerst zelf doen en dan kijken of je op dezelfde getallen uitkomt. En als je die overtuiging dan hebt, misschien dat ik je juist een beetje motivatie kan geven dat je die overtuiging hebt. Maak dan pas die beslissing. Uiteindelijk ben jij degene die op die knop drukt. Ik er niet. Iemand anders ook niet. Elon Musk zeker niet. Dus je bent altijd verantwoordelijk voor je eigen trades. En daarom zeg ik ook, bij elke trade zet een stop los. Het beste wat je met je kapitaal kan doen, stel je hebt een kapitaal van 1000 euro. Elke trade waar je ingaat, moet je eigenlijk 2 tot 5% gebruiken van het kapitaal. Dus stel je wil in Ethereum. Je kapitaal is 100 euro, dan zeg ik dus, dan mag je er maar 2 tot 5 euro in zo'n Ethereum steken. Zo verlies je, stel dat je dus geen stop hebt of dat je niet weet hoe dat moet, dan verlies je geld van die 2 tot 5%. In deze markt gaat het wel in één keer naar beneden, als het goed naar beneden gaat, maar is het een beetje aan het dwarrelen net als hier, dan gaan munten toch wel, die bewegen toch wel verschillend van elkaar. Dus zet altijd een stop en probeer met een klein stukje van je kapitaal in een trade te. Zo heb je altijd kapitaal over om in andere coins te stappen. Of heb je altijd gewoon
gewoon kapitaal om ergens een nieuwe kans te vinden. 6 tot 7 trades zijn er ook eigenlijk wel genoeg. Anders moet je er misschien straks 20 in de gaten houden. Gaat vaak mis. Dus Ethereum, ook wel best wel uitgebreid besproken. Waar zou je dan kunnen kopen? Waar zou je dan kunnen kopen hebben en behandeld? Waar zou je dan bijvoorbeeld je targets kunnen plaatsen? Je pakt weer die retracement van de top naar de bodem. Stel dat we straks hier naartoe, dan trek je hem dus verder hier naartoe. Maar voor nu hebben we dit. Verder kunnen we nu niet. Dus dan zouden dit je targets kunnen zijn. Stel je stapt er hierin, dan is die 2500 euro is je target. Die 2850, die 3150 zou ik overslaan. En ik zou dit als eindtarget hebben, die 3400. Dan kun je er altijd nog, ook daarin, dat heb ik volgens mij voor de nieuwkomers. Stel dat je dit als target hebt, dan kun je bijvoorbeeld hier een stukje winst pakken. Zeggen we 20-30%, hier een stukje winst pakken. En stel dat ik zeg van dit is een beetje het einddoel. Of dat je zelf denkt dit is mijn einddoel. Dan zou ik hier 80% eruit halen. Dan heb je altijd nog 20% erin zitten waar je hier onder een stop los kan zetten. Zodat je wel je winst beschermt. Maar stel dat het dan verder groeit, dan heb je die 20% erin zitten. Dat is ook een beetje om te voorkomen dat je FOMO-gevoelens krijgt. Dat is eigenlijk moet je altijd een beetje, net als die plukjes inkopen, het is een beetje ook om je emotie onder controle te houden. En hetzelfde dus voor als je targets pakt. Het is kut als het verder groeit. Maar je moet ervan uitgaan dat het je targets raakt en dat je altijd die retrace krijgt om waarschijnlijk weer terug te kopen. Dus stel, het stijgt in één keer naar die 0.618. Dan pak je hier dus 80% en dan moet je er gewoon in vertrouwen dat het terug gaat. Stel het blijft doorgroeien, heb je in ieder geval nog die 20% erin en hoef je niet zo'n move te chasen. Dus dat even over Ethereum en hoe je wat een beetje goede trade mogelijkheden zijn. De derde, wat ik eigenlijk het meeste potentie vond hebben voor de crash, is Litecoin. Litecoin is vaak degene die als eerste de move maakt en nu was hij eigenlijk een van de laatste. Je ziet ook dat vorige toppen zijn altijd een hele mooie plek om te verkopen. Omdat het zich ook bewijst. Nu heeft deze wel wat anders gedaan dan de rest. Want als ik deze retracement van hier tot en met hier pak, dan zie je wel dat het hier op die bodem valt. Dit is je eerste, tweede. Hier schiet hij eigenlijk direct naar die 786. En daarna heeft hij hem eigenlijk helemaal voldaan. Dan vervalt deze hele retracement tool. Dus dan ga je eigenlijk weer naar de nieuwe. Want we zijn weer bij een nieuw hoofdstuk gekomen. Je ziet hier breekt hij eruit. Hij test hem nog terug. En vanaf hier breken we er echt uit. 786. Mooie risk to reward plek. Je ziet ook als hij die rode moving average pierst. Dan is het een teken dat we lager gaan. Niet meteen. Maar je ziet wat voor gekke. Het is wel op een andere hoogte. Maar je ziet wat voor gekke bounce eruit kan komen. Dus nu eigenlijk weer. Dus Ethereum en Litecoin hebben eigenlijk het meeste potentie. Dus vind ik Litecoin nog iets meer potentie hebben. Stel dat je hem even vanaf hier pakt. Want hier, kijk, hier begint echt het grote volume te komen. Dus eigenlijk vanaf hier. Zit ik jullie allemaal te leren en dan vergeet ik zelf gewoon zo'n box te maken. Dat maakt het visuele gewoon altijd even wat makkelijker. Zien hier raakt het bodem, daar gaat er een beetje uit. Ik doe het niet precies, maar dan zie je het gaat eruit, het test het en vanaf hier gaan we verder. En dan zie je dat hij echt precies die 786 raakt. Dus ja, 144 tot 180. 29 is een mooie plek om te kopen, want dan heb je hier weer een mooie plek om je achter te verschuilen. En achter verschuilen bedoel ik weer je stop loss. Dus
No Rush in the Crypto zijn mijn mentor altijd, Mentor Scott. Ik heb veel geleerd bij Trade Crypto Live, is een Amerikaans team met Scott als hoofdpersoon. En die heeft al zo 10 jaar ervaring in Forex en is eigenlijk daarna gaan specialiseren in crypto's. En dat werkte heel goed. Wat willen wij doen? Hetzelfde weer als bij de anderen. Ik zit nu heel even te... Stel dus dat je die 144 pakt of die 129, dan zijn dit weer je targets. Ik had targets van 500-600, die zou ik nu een beetje gaan vergeten. We moeten gewoon een beetje kijken wat de markt ons gaat geven. Hier zijn weer je targets. Volgens mij zijn het ook best wel mooie percentages. Stel dat je een beetje rond die 150 kan kopen. Max 170, reëel is 100%. Net als bij wat ik net liet zien, volmaakte deze hele VIP, dan vervalt deze VIP en dan ga je eigenlijk weer met de targets gaan werken. Ik zal kijken of ik mijn targets direct eruit kan halen. Hier heb je die sideways move, hier beginnen we te groeien. Eigenlijk vanaf deze candle beginnen we echt te groeien. En dan denk ik toch wel dat het die hele move is. 1.272, dit was hem. 1.618. Even snel getrokken, niet echt veel fine getuned, maar hier had je zeg maar die andere targets. De 620, de 560. Dus het kan echt nog wel een move maken. Ik zie hier een grote square. Het kan ook nog helemaal hier terugzetten. Dus zet stop losses, want dit is ook weer van de 150 of 140 naar de... Nou, zeg 75 is een groot stuk. 40% ongeveer. Goed, we hebben nu... ik hoop dat je een beetje een goed beeld hierbij hebt. Ik wil nu de request doen. En ik wil ook, natuurlijk naar jullie vragen van... Heb je wat coins waar je mee zit of waar je lastig mee zit? Vraag het in de comments van de video. Je kan gewoon een coin vragen. Wat ik het liefst doe is dat ik die coin dan gewoon helemaal behandel. Net als deze, alleen dan wat uitgebreider. Je hebt ook filmpjes van alleen coins. Dat wil ik dan daarmee doen. Of gewoon in zo'n soort van update dat ik gelijk een paar doe. Net als dit. Dus heb je er eentje, zet het in de comments. Heb je er een diepe vraag over, stel dan ook een duidelijke vraag. Waar je dan mee zit, hoe je erin bent gegaan, wat je plan was. Eigenlijk moet je maar elke keer als je erin gaat, heb je een plan voor jezelf. Waar je eruit gaat, waar je gaat verkopen, waar je verlies pakt, waar je winst pakt. Dat moet van tevoren voor je trade al helemaal bekend zijn. Laten we naar die requests gaan. Dan had ik eerst... We gaan gewoon even beginnen bij de B. Ik geef ook binnenkort wel weer een update filmpje waar ik van A naar Z ga. Die filmpjes zijn gewoon even iets langer. We willen BCH. Bitcoin Cash wilde iemand. Daar heb ik in het verleden wel veel mee verdiend. Daar vond ik het wel interessant. Maar ik heb er eigenlijk de laatste jaren niks meer mee gedaan. Omdat het toch een beetje een shitcoin is. Wat ik niet snap is dat ik er heel veel had. Staan die dan allemaal beneden? Ik kreeg ook de vraag... wacht heel eventjes. Ik heb net alles erin gezet en dan moet het er nu allemaal weer uit zijn. Goed, totaal niet bullish. Voor degene die in BCH zit. Ja, misschien dat we nog wel wat hoger gaan. En precies om dit ben ik eigenlijk niet meer geïnteresseerd in. Dit ziet er gewoon rot uit. Hier begint het op zich wel een mooie structuur te krijgen. Alleen deze brengt best wel veel roet in het eten. Waar anderen dus een 50-60% hebben deze een bijna 70% teruggegeven. Laten we beginnen. Ik begin meestal dus bij die BCH tegenover BTC. Ik wil weten hoe sterk die tegenover Bitcoin staat. En nu staan ze er in één keer wel allemaal tussen. Je ziet het volume komt. Eigenlijk de basics zijn er ook altijd nog goed. Eerst
waren we een vloer. Je ziet dat die vloer een beetje doorheen gebeukt is. Dus dan moet je waarschijnlijk iets meer omhoog. Goed, we beuken dus voor de eerste keer tegen de vloer en we piercen net. Dus een kans dat we hoog gaan. Excuses. Hier heb je ook de moving averages waar je achter kan verschuilen. Hier zie je bijvoorbeeld een square up the gap. Hij wordt niet helemaal gevuld. We hebben nog een stukje over. Even kijken. Dus hier zitten we best wel vast. Mijn geld houdt er niet van om vast te zitten. Maar goed. We gaan even kijken voor degene die erin zitten. Zit je erin, wil je eruit, wacht op een bounce en spring er dan uit. Alsnog kunnen dit soort munten wel in één keer alles teruggeven. Daarom ben ik nooit zo'n fan van dit soort munten. 0.618 gepierst, teken dat we laag gaan. Ben je geïnteresseerd in de BTC-kant van BCA, zou ik een beetje rond die 1350, 1250 kijken om te kopen. Dan kun je daar een stop loss onder zetten. Zet je daar geen stop loss onder, dan ben je waarschijnlijk weer 30-40% nat. Dus tegenover Bitcoin ben ik niet super geïnteresseerd. Tenzij die hier echt zijn support gaat vinden. Dus dat die moving, ja, ik denk niet dat die moving average hier ook komen. Dan is het een veilige kans om hier wat te kopen. Maar goed, waar de meeste benieuwd naar zijn, is de USD-kant. Ik heb hem hier op kraken. Als ik dit zie, ben ik al eigenlijk niet meer geïnteresseerd. Dit is gewoon zwak. Het geeft in één keer die hele move terug, waar die vanaf december mee bezig was. Waar je bij die andere blijft een beetje hier hangen, deze geeft het helemaal terug. Nee, niet interessant. Laat deze zich eerst maar weer bewijzen. Je ziet ook, het geeft steeds elke keer moves terug. Op zich is dit nog niet heel fout, omdat het higher, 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 low, higher, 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 low, higher, higher. Lower, low, krijg je vaak een lower, high en dan begint die downtrend. Ik zou heel voorzichtig met deze zijn. Ik ga hier ook niet te veel bouwen. Op zich heeft het kansen, maar ja, ik vind andere coins gewoon wat aantrekkelijker. Voor je USD is dit misschien een mooie plek om te kopen. Nogmaals, dit kun je makkelijk zelf doen. Je trekt gewoon een lijn van hier naar hier en je kijkt waar de toppen raken. Dus eigenlijk, je kijkt naar een plafond en naar een vloer. Dus plafond, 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 vloer, vloer. En hier weer een vloer. Dus een beetje rond die 470 heb je een mooie plek om je weer ergens achter te kunnen verschuilen. Alsnog zeg ik, dit is een gevaarlijke coin. Hier zie je ook die piercing, heb je waarschijnlijk een bounce en daarna gaat het weer verder. Dus het kan zomaar zijn dat we deze raken. Want dit is ook een soort van plafond. Je ziet het, plafond, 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 plafond. Springt er doorheen en het wordt een vloer. En je ziet ook eigenlijk dat die wick daar naartoe is gegaan. Dus ja, 360, dan zou ik er meer geïnteresseerd in zijn. Nu geen interesse erin. Want nu heb je kans op een daling van 40%. Dat vindt mijn geld niet leuk, jullie geld ook niet. Dus niet super interessant. De volgende die ik had was Tron, TRX. Laten we die eerst bekijken van Binance. Hier heb ik wel wat mee gedaan. Ik zie dat deze niet super oké is. Ofwel. Zo. Laat hem gewoon even verwijderen. Volgens mij heb ik er nog wel een paar. Misschien dat we even bij een andere kunnen kijken. Ik heb hem niet meteen. Dus we beginnen gewoon weer bij de Tron tegenover Bitcoin. Ik ga eerst deze, waar ik normaal een box, dan zie je nu eigenlijk gelijk dit. En dit soort lijnen kun je op zoveel manieren. Je kan zeg maar die toppen precies pakken. Je kan de bodies pakken. Ik vind die bodies vaak wel iets beter.
Maar goed, dit maakt niet heel erg uit. Vaak druk je hem wel iets meer in. Hier ook weer. Eigenlijk kun je gewoon, daarom geen haast, niet bang zijn dat je iets mist. Want je kan ook gewoon wachten tot het hier doorheen breekt en dan in een retrace kopen. Alsnog heb je hier nu tegenover Bitcoin een kans dat het... Nou, niet eens zo heel slecht. Vind het hier weer support, dat is vrij bullish. Dus dat is een beetje die 186 satoshis. Je kan ook die vorige week pakken, die ging tot een 189 satoshis. Zou een mooie plek zijn, want dan kun je hier weer een stop onder zetten. De volgende interessante plekken zijn hier. En je ziet ook dat hier een beetje die moving average bij elkaar komen. Dus dit zou ik veel interessanter vinden. Die 159 en 141 tegenover Bitcoin. Wat kan het doen? Weten we nog niet. Tegenover Bitcoin. Hier kan je nog niet echt een meting maken waar we hier naartoe gaan. Ik kan wel bijvoorbeeld dit doen. Deze leg gebruiken. Maar het zal waarschijnlijk geen goede leg zijn. Hier breken we eruit. Hier zie je ook het volume echt flink stijgen. Dus daar komt het grote geld. Die gaat tot en met hier. Ik breek hem eerst het hier. Kan ik altijd nog met deze een beetje zo fine-tunen. Eerst pure vips. Kijk of... En dan leer je meteen ook zien hoe je dat kan bevestigen. Je ziet die 172, die komt bij die vorige week. Net als die 168. Die zit heel dicht bij die vorige week. Dus dat vind ik best wel betrouwbaar. Dan heb je deze. Die gaat eigenlijk naar dit stukje. Ook een belangrijk stukje. Je ziet dat die prijsactie... Probeert hier eigenlijk hem op te maken om verder te gaan. Maar hij faalt en gaat van 4 naar beneden. Dan heb je hier die 4.23. Die gaat pakken precies deze top. En daarna gaan we wel naar de hogere levels. En wordt het wat lastiger. Je ziet het niet, maar hier zie je ook andere toppen bij die 6.85. En hier heb je de 11, de vorige top. Dus dit zouden targets voor de toekomst kunnen zijn als je hier doorbreekt. Dus agressief erin. Of standaard erin, weet je hoe je het ook wil zien. Is er bij die 184, mooiste plek, 153. We komen van een bodem, dus we kunnen ook helemaal weer terug naar de bodem. Dus de mooiste plek is een beetje rond die 90. Heb je hier allemaal geen zin in? Wacht gewoon tot het deze lijn breekt. In een retrace kopen. Die retrace die kan vaak ook nog wel verder gaan dan dat je zou denken. Het kan ook gewoon... Ja, dat is een beetje dat lastige gedeelte daarvan. Maar je zit gewoon een stuk veiliger dan hier. Je ziet hier kan het gewoon alle moves teruggeven en door de bodem zakken. Hier zal het waarschijnlijk niet meer door een bodem zakken. En zal het structuur bouwen met een higher low. En dat zou een mooie plek zijn dus om te gaan kopen. Dat was Tron tegenover Bitcoin. Laten we even kijken naar Tron tegenover dollar. Je ziet dat die BCH, dit is ook niet heel bullish, maar BCH ging helemaal tot hier. Bitcoin Cash. Ik zie die voor top, dat is mooi. Laten we deze ook een stukje ontleden. Dan heb je hier weer je moneybox. Wat ik bij heel veel munten zie, is dat ze die moneybox weer ingaan. Dus ze piercen hem en ze gaan er rustig weer in. En heb je vaak kans dat die echt weer tot de bodem gaat. En tot de bodem, het kan ook gewoon deze, daarom is het weer belangrijk om steeds dit te zien. De bodem, hij kan ook gewoon dit als een plafond en een vloer zien. Dus hij hoeft niet per se helemaal tot de bodem. Hier kan hij ook support vinden. Net als dat hij dat eigenlijk hier. Ja, dit zou een mooiere plek zijn. En waarom is dit een mooiere plek? Je ziet hier, geeft hij een mooie retrace, hier op zich ook. Maar voornamelijk deze. Poef, poef, poef. En vanuit eigenlijk deze lijn gaat hij ook helemaal die grote move. Hier ook weer, hij raakt het en hij gaat verder. Dus ja, tegenover Tron het meest interessant rond de 2, tussen de 2 en de 3 cent. Alsnog wordt het vanaf hier bullish, dan zal het vanaf hier mooi zijn. Deze move even bijna terug. Daarna gaan we eigenlijk vanaf hier. Ik begin gewoon even vanaf hier. Dan zie je al dat hij hem gepierst heeft. Hier zie je eigenlijk... Ik
zal maar even wat inzoomen. Hier zie je eigenlijk het meest volume. Hij geeft hem niet helemaal terug. Dus ik zou misschien nog vanaf deze candle kunnen meten. Ja, en dan zie je dat hij die 786 heeft gepierst. En dan heb je waarschijnlijk een kans om rond de 5 cent te kopen. De 5 cent is ja, weer een mooie plek om je achter te kunnen verschuilen. Of om een positie op te bouwen. Dus een plukje hier, een plukje op die boxlijn. En waarschijnlijk als je dan nog wat geld over hebt, koop je hier ook nog een plukje. Targets. Dan zou ik deze move, hij geeft hem wel allemaal terug. Het zou ook zomaar deze hele leg zijn. Op zich zie je hier wel mooi het volume komen. Zo ook, ik ga er gewoon een paar doen. Dat kun je thuis ook doen. Dus hier heb je die sprong, hier begint het. Ik pak hem eerst van hier tot en met hier. 2,6. Ja. Oké, en dan pak ik die volgende. Die pak ik dus hier. We gaan eruit. Sideways move to go up. En hier in deze candle komt het volume. En we breken het daar ook. Dus vanuit hier tot en met hier zie ik geld invloeien. Welke kleur maken we dit? Maakt geen bol uit, maar we maken het blauw. En dan gaan we nu eens kijken. Ik zal straks een beetje inzoomen om te kijken of het wel die fips raakt. Zal ik die rode even weghalen. Nogmaals, die doe je dus vanaf de onderkant tot de bovenkant waar het geld erin gaat en vaak breekt. Normaal, oh, dit is een andere. Normaal zou je het eigenlijk vanaf hier moeten tekenen, die rode. Ik zal hem heel even weghalen. Ik zal eerst even op die targets, want anders gaat alles door elkaar. Targets. 0,618 zit precies op deze top. En dit is eigenlijk pure hype. Dus moeilijk te meten. En daarom zijn die fips ook weer belangrijk. Je krijgt een beetje een beeld. En ik zoek dan naar een samenvloeiing. Zoals ik zie hier die 0,618 op die 368. Deze vind ik dan nog niet eens zo heel belangrijk. Ik denk dat je altijd eerst uit deze, vanuit die gele, dat is die eerste move. En misschien in de verdere toekomst kun je deze hele move gebruiken. En dan zie je ook wat voor gekke targets het kan geven. Die targets zijn belangrijk. Stel dat je bijvoorbeeld ook bij andere coins ziet dat we opeens in een ruimte komen waar het nog nooit is geweest. En dan kan het springen alle kanten op. En het geeft je gewoon een beter beeld van waar je winst uit kan pakken. Want je hebt hier geen historie. Je ziet dus niks. Die fips die kunnen je daarmee helpen. Ik denk dat die blauwe wel weg kunnen. Dat het voor verdere toekomst is. Dus dit is Tron. Ik hoop dat je wat hebt. Heb je weer vragen gesteld in de comments. Vind je dit gewoon leuk en helpt het je? Abonneer dan eventjes en like mijn video. Het helpt mij. Ik wil er steeds meer in gaan doen. En ik vind het gewoon leuk om gratis mensen te een beetje kunnen leren. Een beetje goede inzichten te kunnen kijken. En hoe ik het doe na 8 jaar traden. Dus even kijken bij Tron. Zijn we klaar? Ik zal nog één keer die doen. Idealiter doe je dit. Hier kom je de eerste plukjes binnen. Dan deze. Hier zie je dat eerste geld binnenkomen. En het breekt zeg maar die sideways move. En dan zie je dat het ook direct op die 786 valt. Ik vind deze iets beter. Je ziet het ook niet echt. Ja, hier pierst dat het reageert. Ik zal, wat ik al net zei, heb ik nu niet gedaan. Dat ga ik nu wel doen. Even naar die 4 uur. Dan kun je gewoon even iets inzoomen en dan heb je een beter idee. En dan zie je dat het eigenlijk helemaal niet zo goed werkt. Op zich, hij pierst hem hier wel mooi. Nou, niet eens zo heel slecht. Je ziet die rode lijnen. Vanaf de top, hij valt als eerste hierop. Ik moet toch nog iets meer inzoomen, anders zien we er niet. Die rode lijnen opletten. We piercen doorheen, we gaan terug en we rijden erop. Of hij test hem eigenlijk. En we gaan weer verder naar die andere rode. Ik zal er gewoon even die witte weghalen. Of die gele weghalen.
We rijden erop en we zakken door naar die volgende. We piercen hem, we vinden de support op, we piercen hem en we vinden er weer support op. Hij gaat door, hij breekt er, hij test hem, hij laat zien dat hij die VIP ziet. Wil weer verder gaan, faalt, test hem nog een keer en breekt er daar nog één. Hij reageert toch weer op die lijn, wil verder, maar hij faalt finaal. En daarna gaan we naar beneden en snel naar beneden. Pierst hem eerst, dan weer erop rijden, dan er doorheen. Hij test hem nog een keer de bovenkant, dus die VIPs die werken wel. Daarna piercen, ja, vallen we eigenlijk gewoon veel te snel. Piercen we hem eigenlijk gelijk door naar die 6 en 8, teken dat we hierheen gaan. Dus nogmaals, die 5, een beetje tussen de 4,5 en 5, 5,5 cent zou een mooie plek zijn om te kopen. Of bij het uiteinde van deze, nou, dus die 5,5 cent. Dan heb je een plek om achter te verschuilen. Dat was Trun, alsjeblieft. Dus dan gaan we nu naar de volgende. Ik krijg altijd veel in van mijn vrienden One. One chain. Je ziet ook dat ik daar wel wat dingetjes heb gedaan. Hierop zaten we weer te wachten. Hier heb je bijvoorbeeld de trigger. En dan zie je die triggers ook altijd een stoploss. Want ja, de markt kan zomaar omdraaien. Laten we weer opnieuw beginnen. Lower high, lower low, lower high. Waarschijnlijk nog een lower low. Is het dan interessant om er nu in te springen? Kan voor een bounce trade. Hier zie je de top, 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 top. En hier breken we erdoor en komen we eigenlijk niet meer terug. Oeh. Hier zie je dat hij er wel support op wilde vinden. Dat was volgens mij toen ook een moment om er echt in te gaan. En hier zie je dat we bij de... Ja, eigenlijk al meteen bij de 833 zijn. Dus dit zou nu wel een mooie plek zijn om te kopen. En ja, je ziet hoe we de range is 85 cent tot de 75 cent. De mooiste plek is 75 cent. Zet daar een stop los onder, want het volgende level is 40 cent. Dan heb je weer kans op een bounce trade. Wat doe je dan? Ja, je raadt het net al. Je pakt de retracement. Je pakt hem van die vorige top naar beneden. En hopsakee, daar heb je je targets. Wat zijn je targets? Volgens mij wel een mooie percentage per one. Niet van precies die lijn. De eerste is alweer 53%. De tweede target is 90%. Deze sla je vaak over. Je kan er wel winst op pakken. Maar... hier zou ik het meeste pakken. Hier heb je weer die 140. Dat zou ook een beetje die lower high. En het laatste stukje is de 2. Sorry, ik ben niet meer verder gegaan. Maar dit is een 40 cent meer. Hey, dit is ongeveer een move van 200%. Een potentie van 200%. Nogmaals, we kunnen niet meer in 1000% pakken. Want dan moet je vanaf hier komen. Hoe lager die prijs, hoe hoger de percentages. Dus goed, 100, 200%. Het is geen kattenpis. Leuk om nu te kopen. Ik heb bij deze niet echt die Bitcoin kant gedaan. Kan ik wel even snel doen. Heel veel koopvolume. Hier is het gek. Hier hebben we een higher high, maar een lower low. Dus is dit dan de higher high, de lower low, lower high, lower low. Zou zomaar kunnen. Als je dan weer je retracement tot en met waar zijn we gezakt. Begin nu gewoon even van de bodem tot en met de top. Omdat je hier eigenlijk die hele move is wel. En je ziet ook dat het wel weer. Ja, wat ik al zei bij dollar. Het is best wel een mooi punt om te kopen. Nogmaals. Ik zal je meteen laten zien waarvoor die stop lossen zo belangrijk zijn. Ga je hier doorheen. Het valt nog mee, maar het is wel weer een 30%. Hier ook weer, de mooiste plek is hier. Maar hier zou je dus al een positie kunnen pakken voor een bounce trade kort. Of voor misschien langer termijn als het hier support houdt. Even op een dag kijken. Je ziet, we zijn heel erg op de bodem. Ja, niet super enthousiast als ik mooie punten er zo uitzien. En dit is misschien nog simpeler, zonder dat je de retracement, je ziet hier.
nu zie ik ook wat beter. Hier komt echt het geld in. Ja, lastig als je deze hebt. Hier zit wel een square up. Zie je? Maar goed. Dus die lijn kun je eigenlijk ook... Wat ik dan zie... Is dat je... Jeetje. Is het, op die lijn heb je poef, poef. En ik zeg steeds poef. Boom, boom. Dus dat is best wel een goede lijn om in de gaten te houden. Hier heb je misschien iets lager hier. Goed, wan zou je nu kunnen kopen met stop eronder. Mooiste posities is waarschijnlijk een beetje rond de 2000 tot en met de 1700. Allermooiste plek is de bodem. Goed, dat was wan. Wan, de laatste is perp. perp. Ja. Nieuwe coin. Even kijken. Zien jullie wat ik ook zie? Nogmaals, ik kan helemaal iedereen zo. Hier ook weer een beetje de toppen. Nou, dit kan iedereen wel, die neckline. Het zal waarschijnlijk nog zo schuiner. Daarom, je hoeft het nooit echt precies, want iedereen ziet dit. En hierdoor wordt het vaak gemanipuleerd. Ja, ik vind deze lastig. Weinig info. Ik zie het bij anderen ook niet echt veel. Historie. Kijk, hij is wel sterk tegenover. Of had ik nou een andere? Excuses, dit is Berlin en ik moet perp. Perp? Niet interessant. Waarom niet? Groot square up hier. Dus laat het eerst gewoon teruggeven voordat je hier inspringt. Je ziet hier, ook hier kan je het weer zelf. Ook weer hier zie je dat die vorige punt altijd een mooi punt is om te verkopen, winst te pakken. Op zich heb je hier dus bij die 2200 satoshis een mooie plek. En dit is de mooiere, dit is een van de mooiste plekken. Hier heb je ook die grote square up. Dus 1700, 1800. Als ik dan weer naar deze ga. Ja, als je ziet dat het bij Bitcoin kan zakken, dan zou het hier dus ook nog kunnen zakken. Deze wick die moet waarschijnlijk gevuld worden. Ja, risky coin. Jammer dat dit een beetje het einde is. Ik denk dat ik nog één coin hierna dan doe. Maar ja, ik vind deze lastig om te ontlenen, te weinig historie. Je zou misschien wel dit kunnen doen voor in de toekomst. Nee, ik kan al niet meer. Deze heb ik weer teruggegeven. Ik ga kijken of hier nog eentje wat meer geeft. En anders hou ik op. Excuses, dat was dus niet de bedoeling. Ja, laat hem gewoon op deze lijn komen. Stel dat je hier geïnteresseerd bent, ik niet echt. Maar als je hem hier op deze lijn hebt, heb je een mooie plek om hier weer achter te kunnen verschuilen. Je ziet, hij vindt er wel support op. Dus ja, ik verwacht dat deze nog wel lager kan. En hoeveel lager... Dat is, ik weet niet hoeveel de percentage is. Ja, het valt nog wel mee. Maar het valt echt nog wel mee. Dus zo risicovol is hij nou ook weer in. Maar goed, dat was de laatste. Ik zal het zelf nog eentje uitpikken. Even spieken. Ja, je hoort iedereen over ADA. ADA, ADA, ADA. Ik ben even linksonder aan het scrollen, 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 scrollen. Ik had beter het gewoon kunnen intypen. Was ik even iets sneller. ADA. Ja, ADA. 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 Volledig volgens strategie gaan. Het enige wat niet volledig was, is dat hij verder tegenover de Bitcoin ging.
Het gekke wel is, hij ging tegenover de Bitcoin verder, maar die prijs van 2,45 had hij precies gepakt. Of, nou, het is 2,46 geworden. Dus echt een super mooi punt om te verkopen. Deze had ik volgens mij al in die vorige update gemaakt. Je ziet dat hij hier bij die 0,618 support vindt. Hij is nu vrij hoog. Wacht tot het daar naartoe gaat. Wees niet bang. Geen rust. Zet je erin van een 4 topper ben je. Maar het heeft het gepierst. Dus ook nog een kans dat we hier naartoe gaan. Daarnaast wil ik altijd nog die gekke wick op kraken aankaarten. Dit is vaak een teken die gevuld moet worden. Dus waarschijnlijk een teken dat we weer naar de 15. Een beetje rond de 20 cent weer gaan. Dus ADA, zeker een interessante coin. En ik denk ook dat je misschien uit die vorige update video wat meer kan halen. Hier zal ik precies hetzelfde zeggen. Die 0,618 is belangrijk. We zitten nu op de 1,39. Dus die $1,05 is een mooie plek om in te stappen. Want dan kun je ergens achter verschuilen. Hier komt die moving average aan. Dat is een beetje ADA. Dit zijn de mooiste plekken. Waarschuwing voor deze. Dan heb je natuurlijk wel, omdat ADA tegenover BTC deze heb gepierst. Dat is vaak dat goede teken. Hier, we maken weer een higher high op die. Dus dat betekent nu misschien een lower high. Maar in de toekomst misschien weer een higher high. Dus we kunnen nu nog een tijdje kut zitten. En daarvoor zeg ik, houd een beetje bounce trades. Ik bedoel, je weet nooit waar we naartoe gaan. En nu is safety echt wel sexy. Vond je dit een leuke video? Like het nogmaals. Abonneer eventjes, want het helpt mij ook. Ik wil in de toekomst veel meer van dit soort video's maken. En jullie verder helpen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doeg!